ziet je vriendinnen? Ja, ja. Vaste fietsmaatjes? Nee, niet per se. Ook wandelmaatjes. Ook sportieve dames? Ja, zeker. En hoe lang doen jullie al sportief samen? 40? Ik denk het wel, 40 jaar. Nee. 40 jaar? Ja. Dus jullie kennen elkaar van de kleuterschool? Nee joh. Oh, sorry. Vierde kinderen eigenlijk. 4 kinderen. Ja, hoe is dat gegaan? Met tennissen. Ja. Ja, we zijn met tennissen begonnen. Ja, Lien. ja, ja. Ja, dat is Er zijn al al heel 3 lang sporten geleden. langsgekomen nu. Ja. Zo lief? Er zijn nu al 3 sporten langsgekomen. Ja. Ja. Tennissen, wandelen, Fietsen. Ja. fietsen. En zij fietsen heel veel, ik niet zo hoor. Ja, maar ik heb altijd veel gewandeld en ik heb nou een beetje last van mijn knie, dus kan ik beter fietsen. Is dat iets van blijvende aard of is dat tijdelijk? Ik denk het wel. Slijtage. Van al dat wandelen zeker? Nee, ja. Nou, je hebt ook gerend hè, je hebt ook Ja, veel ja. gerend. Ja. 4-daagse gelopen, zo sportief ben ik niet hoor. Ja, ja. Oh, dus dat ga je dan ook niet door nou, de 4-daagse? Nee, maar dat doe ik ook al een paar jaar niet meer. Nee. Hoeveel, wat krijg je dan? Krutsjes, hè? Ja. Hoeveel krutsjes heb je? 10. 10 kruisjes. Alsjeblieft. Ja, ja. En welke afstand was dan ook? 40 kilometer. Per dag. Voor minder deze het niet. Ja, knap hoor, ik vind dat knap. Ik vind dat echt heel knap. Ja. Dat is niks voor mij. Maar dat is heel leuk geweest en ja, goed. Maar ja, nou fietsen. Ja, ja. Ik weet niet welke fiets van W is, maar het ziet er wel heel futuristisch uit. Van W is die? Nou, wat Eerst denk mee. je? Wat denk je? Goeiedag zeg. Nou, is ze mooi, heeft hè? ook een man die heel veel verstand heeft van fietsen. Dat is het. Het is nog net geen ruimteschip. Nou, dat valt wel mee. Ja. Is het ook comfortabel? Heerlijk. Ja? Ja, dat is een hele mooie fiets, ja. Ja. Maar u heeft... Oh, wacht! Oh nee, u heeft ook een zoals we dat in Limburg zeggen, ja, een met accu. een voetelfiets. Ja. Ja, een voetelfiets, Een ja. voetelfiets. Ja, ja. Ja, weet je, er wordt soms zo om gelachen om oudere mensen, hè, als ze een e-bike hebben of een fiets met een accu. Daar had ik gisteren nog met iemand over. Ja. Die zei, oh, heb jij een fiets met een accu? Ik zeg, met een accu? Een e-bike bedoel je? Maar heel veel mensen, ouderen hebben er ook geen. Die vinden het Ja, belachelijk ja, dat je ja. er een hebt. Nou, ik ben er heel blij mee. Ja, ik ook. Ik vind het heerlijk. Nou, het belangrijkste vind ik van een e-bike is dat mensen op een bepaalde leeftijd, waarin het juist heel belangrijk wordt dat je blijft bewegen, dat ze langer kunnen blijven bewegen. Ja. Met name vanwege Ja. die accu. Maar ik vind, daarbij wil ik ook meteen gezegd hebben dat ik vind wel vaak dat ze Hard rijden. hard gaan, Veel te hard. Ja. uit gemak. Maar dat doen wij niet. Dat je denkt, als ze nu plotseling in de ankers moeten, dan gaan ze tegen de vlakte. Ja. Nee, dat doen wij niet. Nee. Nee, dat is niet zo. Nee. Is het dan ook geen probleem om elkaar, omdat het 2 verschillende fietsen zijn, om hetzelfde tempo te vinden of valt dat mee? Nee. Nee, dat doen wij eigenlijk heel Nee, bewust ja. niet. Alleen haar fiets die is wel jij kan door de bossen Ja, en ja, dat, er zit het en dat weer vind ik wandel. soms lastig. Dat zeg Ja, ik ook ja. tegen haar. Ja. Nou vind ik het lastig worden. Want ik slip dan meteen weg. Ja, ik heb zo'n degelijke. Dus geen steurt ook vriendin nimmer het bos in? Nee, nee. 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 Hey, woont je in hetzelfde dorp? Ja, Of- ja? Opperuiver. Ah. Opperuiver. Ja. Kun je dat niet horen? Ja, 2 Ruiverse mensen. Meisjes, ja. Ja. Ja, we gaan Kun je- anders op dinsdagmorgen altijd met een ganse groep Ja, wandelen. Maar die gingen met een grote groep en dat wilden we ook niet. Ja, Weet je wel, dan, ligt moet nog- je, ja. dan konden we ook niet op de bankje zitten. Ja, nou we zitten ook niet netjes, hè? Maar ik zit alle breedte. met de knie, dus ja, goed. Maar u wilde iets zeggen, ken je? Of niet? Ken je? Nee, weet ik even Nou, niet misschien meer. komt het Ja, natuurlijk misschien. zo meteen weer te binnen. Ja. Maar Mag ik jullie nu wat vragen? u mag me alles vragen. Ja. Of u antwoord krijgt is een Oké, tweede. gaan jullie dan ook zo'n hele dag op pad? Of doen jullie dat 1 keer per week of zo? Nou, wij doen dat 2 keer per week. Ja? En het programma, kent u het programma? Ja, zij zei meteen,
Komen die van onderweg? Die zijn van... ik moet je zeggen, ik woon hier al heel lang. Ik woon al 44 jaar hier. Maar ik heb me... Ja, ik praat nog steeds Nederlands, hè, dat hoor je. Misschien komt dat, ja, ik heb dat nooit de behoefte gehad om Limburgs te Helemaal kallen. niet erg hoor. Nee, ja, dat heb ik eigenlijk nooit gehad. Hè. En ja, ik heb wel voor de klas gestaan, dus dan moet ik Nederlands spreken. Maar ik versta het heel goed hoor, ik versta het heel goed. Maar kijk, nou wijk ik af en nou weet ik dus niet meer wat ik wilde zeggen. Ik geef eerst antwoord op uw vraag. Wij rijden 2 dagen in de week rijden wij ALM Provies door de hele provincie. Ja. Dus daar is niets afgesproken en het staat of valt het programma bij toevallige ontmoetingen. Oh, oké, leuk. En als mensen het goed vinden, dan dat vragen we altijd naderhand. Of als het tijdens het gesprek ter sprake komt, zeg ik altijd van maken we eerst een praatje. En als het praatje klaar is, dan kunt u altijd nog zeggen van wil ik niet. En dan doen we dat ook niet. Dan houden we ons keurig aan altijd. En dat was eigenlijk een antwoord op uw vraag. Kunt u leven met dat antwoord? Oh, ja? Ja? Leuk. U stond voor de klas? Ik stond, ja. U zat ook wel eens, denk ik, hè? Ja, gelukkig wel, joh. Wat voor vak gaf u? Of was het basisonderwijs? Nee, ik wil niet meer zeggen gewoon. Ik zei altijd eerst gewoon basisschool. Kom op, hé. Basisschool. Op Dreugen. Heel lang lesgegeven. Dus heel veel mensen. En reuverinnetjes die... Zij kent iedereen. Ja, ik ken heel veel mensen. Ja, ik ken veel mensen. En is dat nog altijd wel een leuk contact of was u vroeger heel streng voor de kinderen? Ik heb wel eens gehoord dat ik streng was. Snap ik even niet. Ja, dat vond ik zo. Nee, Ja, ik heb kan jouw me niet, kinderen kan, ook kan gehad, ik hè? niet voorstellen. Oh, echt waar? Ja. Ik heb haar kinderen en van mijn vriendin ook allemaal gehad. Dat is zo grappig. Want nou hebben die weer kinderen, hè? Ja, ik heb jouw kleindochter weer in de klas. kleindochter en Ja, kleinzoon ja. weer in de klas Ja, gehad. ja. Ja, dat is grappig. Ja, Hoe leuk is dat? ja, dat dat is is echt echt leuk. leuk, ja. En nou zijn we aan het genieten. Dat vind ik nou ook wel fijn, moet ik zeggen. Eigenlijk moet je dat altijd doen, hè? Ja. Genieten? Ja, u zegt het nou zo van, ja, vroeger toen ik nog werkte had ik geen tijd om te genieten. Nou, ik vind het nou wel anders, hè. Ik bedoel, nou heb je niks meer aan je hoofd, hè. Je moet niks meer. Je hoeft niet meteen zo 's morgens op te staan en denken van, oh, ik moet dit, ik moet dat. En dat hoeft nu niet meer. Dus dat is wel fijn. Nou, ik heb wel het gevoel dat, ik gebruik het woord respectvol, pensionado's soms na hun pensioen drukker hebben dan daarvoor, of zeker zo druk. Ja. Ja, dat doen ze zichzelf aan. Hè. Jou en wie is het bij jou? Nou, ik geniet ook. Ik heb elke dag wel wat leuke dingen te doen. Ja. Niet altijd leuk, toch? Want de kleinkindjes bij jou, wie oud zien ze? 3, 5 en bijna 7. En die wonen ook op de Ja, Ruiver. ja, ja. Heb je dan vaste oppasdagen? Ja, op vrijdagmiddag. En ja, heel leuk, ja. Ja? Ik geniet er echt van, ja. Echt leuk. En wat doet je met de kleintjes zoal? Ziet je een knutseloma? Ja, van alles, ja. Gewoon ook vaak naar de Lommerberg, naar de speeltuin, vaak naar Boete. Ja, knutselen, lezen. Van alles. Het is genieten, kleinkinderen. Nou ben ik nog niet zo ver. Ik hoop dat het ooit nog zo ver komt. Ja. Maar wat is nou anders aan het oma zien dan aan het mama zien? Misschien steek ik er nog wat voor op voor straks. Anders? Ontspannender. Ja, daar heb je wel meer tijd voor, hè? Ja, Ja. ja. Je bekijkt de dingen ook weer anders, Ja, vind ik, ja, dan met ja. je eigen kinderen. Ja. Ik denk met je eigen kinderen was je wat strenger is misschien. Dan leef je precies van zo laat gaan we eten. En met kleinkinderen dan heb ik zoiets van, natuurlijk zijn die regels er ook, maar dan ben je toch wat soepeler. Hè, vind je niet? Ja, ja, ja. Of dan krijg je straks nog een dropje of nog een ijsje of weet ik Ja. veel. Je bent toch oma, hè? Ja. Juist. Ja. Maar heeft u uw eigen kinderen ook in de klas gehad? Ja, en die vonden dat heel stom vroeger. Ik weet dat wij dan aan de eettafel zaten, 's avonds zeiden ze, hoe weet jij dat nou allemaal? Hoe kun je dat nou allemaal weten? Want toen, ik heb een tijdje gehad dat ik moest vervangen, dat is heel lang geleden hoor. Dan verving ik bijvoorbeeld in de klas in groep 8 of zo.
En dan had ik toevallig mijn eigen kinderen en die zeiden, dat snappen ze maar. Hoe weet jij dat allemaal? Dat was wel leuk, ja. Ach ja, stom hè, het is alweer zo lang geleden. Nou, nou hebben we het er ineens over, ja. En kleinkindjes? Ja, ik heb er 4. Ook nog in de klas gehad? Nee, die wonen allemaal elders. Niet in Reuver. Nee, niet in Reuver. Ver weg? Nou, dat valt wel mee. In Herten en in Kuik. Maar die in Kuik, die zie ik eigenlijk vrij regelmatig. Dus ja, nou heb ik helemaal tijd. Dus ik ben nog niet zo lang geleden gestopt. Dus ja, ik heb nou ook meer tijd voor dat. Was het wennen voor u? Nou, Stoppen met werken? ik ben in oktober, november gestopt en toen kwam dat corona. En ik ben thuis alleen. Ik vond dat niet makkelijk. Het was ook echt een emotionele lockdown voor u. Ja. En dan eigenlijk ook in die zin, weet je, op een gegeven moment weet je dat je nou thuis zit, hele dagen, in plaats van gewoon naar je werk toe gaan. Maar dan met dat corona ook helemaal het gevoel. Ik leefde ook heel braaf. Ik kwam ook bijna de deur niet uit hoor, die eerste weken. Dat ik echt dacht, oh. En ik ging ook meteen vriendinnen of mensen bellen die ook allemaal alleen waren. Ja, Rini ging ik niet bellen, want die heeft thuis een man en mijn vriendinnen. Ja, dat ging ik niet doen. Maar iedereen die alleen was, dacht ik, verdomd, die zitten ook allemaal alleen. Wordt op zo'n moment een vriendschap die je misschien al heel lang hebt, hè, in jullie geval 40 jaar, wordt zo'n vriendschap dan nog kostbaarder in tijden van crisis? Ik vind het fijn dat je daarover hebt, want heel veel mensen, ook zij, die hebben mij allemaal gevraagd, hoe is het met je? Hoe is het met je? Want we weten dat je alleen zit.